Deze nieuwe uniform is voor het honkbalteam selectie van Bonaire. Hun gaan Bonaire representeren aan aanstaande de 22 van juni. Gaan ze naar Puerto Rico in een wedstrijd, een toernooi die genoemd wordt als Serie del Caribe. Ik zie hier twee verschillende kleuren. Waarom? Weet je, die normale kleur, die blauw, geel en wit, dat is de normale, hoe noemen ze het, vlag van Bonaire. En die roze en die paarse is een soort, weet je, combinatie van het flamingo, hoe noemen we het flamingo op de eiland, samen met het areacode van Bonaire zie je ook 599. Hoe zijn deze jongen bereid voor het wedstrijd? Ja, ik heb mijn hoe noemen we het, confiance helemaal in hun. Dus hun zijn al 1 jaar bezig met trainen en voorbereiden. En laatste weekend hadden ze een toernooi. Hebben ze gewonnen. Dus de selectie van Bonaire is helemaal goed voorbereid. Jongens, het is een eer om hier te zijn voor jullie. En wij vinden het allemaal interessant en belangrijk dat ook de jeugd actief is in de sportwereld. Daar leer je een hoop mee. Respect, teamwork, discipline. Dus wat dat betreft zijn we er altijd heel erg positief over. En wij wensen jullie daarmee altijd heel veel succes natuurlijk. En dat jullie ook nog wat bereiken met de verdere doel in deze sport. En vandaar dat wij het leuk vinden en positief vinden en jullie willen steunen. En vandaar dat wij ook mee hebben gedaan een sponsoring om hiermee een doel te bereiken. Dus we wensen jullie heel veel sterkte hierin. En ga gewoon lekker door zo.